Het was in het begin der prille maand april. De merel floot luidruchtig en toch helder. De lucht was blauw, de wolken stonden stil. En in de tuin geen groen dan winterselder. De perzikboom bloeide zo roos en teder. De doornenhaag liep uit. Het rode dak riep mij naar huis. Ik was vertederd door het seizoen en daardoor loom en zwak. Ik had te veel gedroomd. Het is niet goed het hart te laten gaan. En ik was ziek van onderdrukt verlangen, zonder moed om te weerstaan aan bovenaards muziek. Zo ben ik nog. Zo zal ik immer blijven. Kan mij niet hechten aan een aardsgeluk. Ik sla altijd mijn eigen ruiten stuk. Het is mijn lot te twijfelen en te drijven.